Ja, ik loop gewoon mee. Nee, ik loop gewoon nog heel. Oh, hij is dicht. Hallo? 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 Oh, hier. Ja. Oeh. Ja, ik ga wel knallen. Ja. Nou, doe je best. Kijk, eentje daar, eentje daar. Hallo, hallo, ik sta hier in mijn spam. Ik sta hier in de spam.
Dit is onze span, hè? Ja, maar de andere zegt het niet. Dit is de alfa. Ja, precies. Ja, ze zijn verkeerd begonnen. Ik weet het. We stonden allemaal in het midden. Handje. Bandje. Dit. Drank water. Roep even geel, want roep even geel. Ja, er werd geroepen nog twee. Bang! Bang! Maat! Maat, ik vang jou! Hé! Hey. Ja, ik heb jou raak. Ja, hé, hey, maar hij niet. Hallo! Joe, ik vang jou. Dat weet ik ben net
Oké. Nee, je hebt gelijk. Ja, ik zag jou rennen. Ik denk... Nee, ik heb alles eruit. Nee, je hebt gelijk. Ja, helemaal niks. Oké.